Mijn naam werd net al gezegd, Paul Roijmans. Jullie kennen een aantal projecten waar ik ooit mee bezig ben geweest. Binnen NS over chipkaart ontwerp. En toen we dat aan het maken waren, toen dacht ik, gewoon met die data kunnen we heel veel. En dat denken natuurlijk meer mensen. Uiteindelijk zijn we daarmee aan de slag gegaan. En een aantal jaren geleden zijn we met Links een nieuwe weg ingeslagen. En toen kwam een vraag vanuit Liverpool. De directeur van het treinenbedrijf, Merseyrail. Dat is voor een 50% onderdeel van de NS. Die zei, goh, ik heb een probleem. Ik heb heel veel slachtoffers en steeds meer. En toen wisten we nog niet dat het bejaarden waren. Daar kom ik zo bij. En Liverpool is een bedrijfje van 1300 man. Hebben ongeveer 70 stations. Dus is ongeveer een tiende van de NS. Even een feitje. De NS heeft, ik denk dat ongeveer, de NS heeft een bedrijf van ongeveer drie kwart zo groot is als in het buitenland, zeg maar. Dus als we nog één bieding winnen, is de NS buitenland groter dan Nederland. Dat is een leuk feitje. Wat gebeurde er? We zagen gewoon, toen we daar binnenkwamen bij dat bedrijf, toen zijn we naartoe gegaan, hadden we vier dagen de tijd. We zeggen, we komen vier dagen, vrijdagmiddag, in de directievergadering zeggen wij wat er aan de hand is. Ik had echt geen benul. En mijn team ook niet. We waren met drie mensen, een beetje grote mond. Zou het niet lukken, zouden we niet betaald krijgen. Wat we gedaan hadden, is alle documenten erbij gepakt. En dat was van 2006 tot 2012 zagen we een enorme stijging. We zagen echt gewoon tientallen slachtoffers per jaar meer. We hadden alleen niet precies door waar het door kwam. En zij hadden een beetje de hypothese dat het kwam door de poortjes, dat die voor het gesloten waren. En dat daar mensen door tussen kwamen, aanzaten, et cetera. Nou, dat was in ieder geval een les voor ons, dat het waarschijnlijk niet zo was. Wat was er op een gegeven moment aan de hand? Wij hebben toen alle data zijn we gaan verzamelen. Bij de eerste dag hebben we eerst heel veel interviews gehouden. De tweede dag zijn we in de systemen gegaan. We waren met drie mensen. We hebben denk ik iets van 2 terabyte aan data. Nou, dat zijn een heleboel harddisken. Iets van 10.000 reports. Want in Engeland is het wel een beetje zo, cover my ass. We schrijven alles op, we gaan er niet direct van leren. Dus wat was er op een gegeven moment aan de hand? We hadden alle data en we zaten donderdagmiddag in het hotel met een biertje erbij en we hadden nog steeds geen clue. Dus we hadden echt zo van, nou, we gaan gewoon terug naar Nederland, we weten het ook niet. Op een gegeven moment gingen we de data op een bepaalde manier rangschikken. En wat zagen we? Dat het eigenlijk altijd boven de 60 jaar gebeurde. Toen gingen we kijken welke type ongelukken uit die hele hoeveelheid data. En dat was bijna altijd slip, trip, fall. Huis, tuin en keukenongelukken. Ja. Dan zou je eigenlijk zeggen, ja dat is logisch, want oudere mensen die vallen vaak. Maar over het algemeen lopen die rustiger door het station heen en in de treinen. Dus dat was niet het geval, dus dat was onlogisch. Toen gingen we dieper kijken en toen gingen we op de woorden analyseren. Welke woorden zien wij nu heel veel in al die documenten? En toen kwamen we tot slip, trip, fall, drunk, alcohol, boven de 60, et cetera. Dan denk je, nou, nou hebben we het gevonden. Maar we hadden nog niet helemaal scherp waarom dat nou precies aan de hand was. Dus wat hebben we gedaan? In een van de interviews hebben we de stationsmanager gesproken in Liverpool. Wij naar Central Station toe, na stationsmanager Simon, donderdagavond om 1:08, ik weet het nog. Liverpool is ook niet een stad trouwens waar je heel lang wil blijven. En de context is daar vrij arm. Dus wij naar Simon toe, ik zeg, wat is hier eigenlijk aan de hand? Want we hadden de data ook geplot naar een week toe. Eerst na een jaar zagen we niks, na een maand zagen we niks, maar na een week zagen we iets. Zaterdag niks, zondag niks, maandag toenk en de rest van de week weer niks. En toen gingen we op de maandag uitvergroten en toen was het met name na 2:00 middags. Nou, toen waren we helemaal het pad kwijt. En toen Simon zei, nou eigenlijk, en wat je niet weet van Engeland, wat wij niet weten als Nederlander is, dat je daar nog de welfare check hebt, de uitkering en et cetera. Die kregen ze vaak op zaterdag binnen. Dus wat gingen die mensen doen? Die gaan dan maandagochtend de stad in, boodschappen doen en het geld wat ze op hebben, drinken ze op in de kroeg. Dus die komen eigenlijk gewoon dronken het station in. Ja, nou dat wisten we. Simon die zei, ja dat klopt wel denk ik, die hypothese ongeveer. En er zijn veel dronken mensen. En eigenlijk kwamen we bij eentje roltrap 9, escalator 9. Want wat gebeurt daar? Dat is een roltrap die naar beneden gaat en we zijn wezen kijken. Dan gaan die mensen gaan erop staan natuurlijk, die ouderen. En die kijken dan of die trein komt daar. Maar ja, als je een beetje dronken bent, dan lukt dat niet zo heel goed. Dus die gaat voorover, gaan de meesten gingen naar de roltrap af. Nou, dat was eigenlijk het probleem. Toen hebben wij drie oplossingen. Toen dacht ik, mooi, dan hebben we het bier even aan de kant gezet. Hebben we de presentatie gemaakt van vrijdagmiddag. En toen hebben we drie dingen gedaan. Eén, we hebben een dashboard gemaakt om achter te laten wat continu al hun ongevallen inlas. Dus eigenlijk wat wij eenmalig gedaan hadden, hadden we daar achter gelaten. Daar kon de manager voor het zien. Het tweede wat we gedaan hadden is de stafroosters erbij gezet. Dat er voor 20% extra staf op een maandagmiddag aanwezig zou moeten zijn. Om de dronken bejaarden de trein in te begeleiden of tegen te houden. Het derde wat we gezegd hebben, als je voor het een report schrijft, schrijf dan niet meer dronken op. Maar schrijf, hij ruikt naar alcohol, want dat scheelt jullie gewoon heel veel in rechtszaken.
Want alcohol, dat is objectief en dronken is subjectief. Dan verlies je en dan moet je weer betalen. Dat zei de legal department tegen ons. Dus hebben we meteen even terugverwoord. Dus dat is eigenlijk in een notendop wat we daar gedaan hebben. APPLAUS.